Vandaag ga ik de noob pranken. En waarom ik dit ga doen? Ja, dat is toch gewoon hilarisch. Laten we heel eerlijk zijn. Ik heb gewoon zin om de noob te pranken. Ik werd vandaag wakker en ik dacht ik ga de noob pranken. En ik heb hier al 6 TNT. En ja, ik kan wel gewoon TNT bij zijn huis gaan afsteken. Maar dat is een beetje saai, laten we heel eerlijk zijn. Dus ik dacht ik ga een trapped chest maken. En gelukkig is een trapped chest maken niet heel moeilijk. We hebben eerst zo'n wire hook of zo nodig. Daar heb je iron voor nodig. Daar hebben we wat plankies voor nodig. En volgens mij een stick. Was dat het? Volgens mij wel. Even kijken. Dan doen we sowieso dit even allemaal in planks veranderen. Dan maken we ook even wat sticks erbij. En volgens mij maak je op deze manier een tripwire of op deze manier. Kijk, een tripwire. Hoppakee. Nou, die hebben we dus nodig. En dan hebben we eigenlijk nog even wat meer hout nodig. Want dan moeten we die tripwire gewoon met de chest doen straks. Okay, dan doen we zo. Hoppakee. En dan doen we dit. En dan doen we gewoon boom. En dan boom. En kijk eens aan. Dan hebben we een trapped chest. Nou, wat we dan ook even nodig hebben is... even kijken wat... wat we dan ook even nodig hebben is wat signs. Daar kom ik net een oak plank tekort voor. Lekker dan, Mick. Want ja, dan kunnen we ook een mooie sign bij onze trapped chest plaatsen. En ik plaats per ongeluk de chest hier neer. En jongens, we gaan echt de meest simpele prank ooit doen. Ja, de meeste mensen zouden hier niet meer intrappen, maar Noobie natuurlijk wel. Ik ga namelijk een chest plaatsen en daarmee ga ik een sign zetten met gratis dirt. Dat, puur dat. Maar onder de chest, oftewel de trap chest, plaats ik wat TNT. Dus wanneer hij die chest opent, ja, dan krijgt hij natuurlijk een enorme TNT-explosie. Ik heb geen idee of de noob op dit moment in Dirtdorp is. Of dat hij in Kleurstad is. Ik hoop dat hij in Dirtdorp is. Want dan kan ik de prank gewoon nu alvast doen. Even kijken. Is hij thuis? Volgens mij is hij niet thuis. Even kijken. Oké, volgens mij is hij niet thuis. Zal ik hem voor zijn huis doen of zal ik hem hier ergens doen? Weet je, het is een prank gewoon voor de lol. Dus ik denk dat ik hem beter gewoon hier ergens kan doen. Namelijk, dan explodeert niet heel zijn huis gelijk. Ik vind het wel zonde als zijn huis kapot zou gaan. Oké, we doen dus gewoon zo. En dan doen we hier een beetje dit allemaal zo weghakken. Kijk eens aan. En doe ik hier de TNT. 1, 2, 1. Zo. En dan doen we hier snel even wat dirt. Zo. Hier is helemaal niks. En dan laten we even dat dirt groeien naar gras. Kom op. Groeien even naar gras. Dankjewel. Leggen we de chest erop. Dit is de trap chest. En dan zetten we een side... Nee. Ik ben echt een... Oh mijn god, ik ben zo dom. Nee. Wat doe ik? Wat? Ik open de chest zelf. Oké, maar... Laten we... Oké, dit is nooit gebeurd, oké? Nee, ik voel me echt een noob nu. Oké, dit maakt niet uit, dit maakt niet uit. We fixen wel weer wat TNT. Dit komt helemaal goed. Volgens mij ligt er nog ergens wel wat TNT. Volgens mij heb ik nog wat TNT in de gemeenschappelijke chest liggen. Oh, jeetje. Oké, wacht. Even gelijk weer een trap. Zo, gelukkig krijg je 2 van die trap wires. Kijk, we hebben weer een nieuwe trap chest. Oh, ik ben zo dom. Ik ben zo enorm dom. Heb ik genoeg dirt om het te fixen? Ik heb geen idee. Volgens mij ligt in die chest nog wel wat TNT. Volgens mij hadden we daar nog wel wat TNT in liggen. Het komt helemaal goed. Het komt helemaal goed. Oh, hoe dom kan ik zijn? Ik voel me echt een noob, ouwe. Oh, jeetje. Oké. Ja, kijk eens aan. We hebben hier 6 TNT. Helemaal top. Oké. We gaan weer snel terug naar die plek. Ik ga die plek ook eventjes... Oh, er is hier echt een enorme krater gekomen. Ik dacht, ik fix deze plek snel eventjes. Maar dat doe ik niet. Oké, weet je wat? We plaatsen hem dan wel gewoon hier. En nu ga ik niet die chest openen. En weet je wat? Ik ga hem gewoon volledig in de diepte doen. Zo, opzakken. 1, 2, 3, ja. Oké, wacht. Laten we dan toch eventjes een beetje 1, zo, en dan 2, en dan doen, en dan dat. En dan plaatsen we nu de dirt hier. Dan moet ik niet de trapped chest openen, want ja, dan dus komt er een explosie. Dit moet even groeien. Kom op, wordt weer even gras. Kom op. Wordt even gras. Waarom duurt het nu opeens zo lang? De vorige keer ging het zo super snel. Wordt gras, vriend. Wordt gras. Waarom duurt het nu zo lang? Weet je, Noob is daar. Noob loopt letterlijk daar rechts. Weet je wat, ik plaats hem gewoon. Net alsof de noob dat snapt. En dan doe ik hier zo gratis dirt. Zo, oké. Even kijken. Ik ga me gelijk verstoppen bij deze boom. En ik denk dat ik dan de noob goed in de gaten kan houden. Het kan wel even duren voordat hij de chest ziet. Want ja, het blijft een noob speler. Dus of het kan zijn dat ik hier echt uren moet wachten nu. Voordat hij de chest heeft gevonden. Of hij vindt hem al binnen een paar seconden. In ieder geval, ik ga hier lekker wachten. A few moments later. Oké, daar loopt hij. Volgens mij. Waar is de... Oh, er is hier overal terug. Maar ik moet eigenlijk een schepje hebben. Dat zou eigenlijk nog makkelijker zijn.
Hé, hey, wat is dit? Dit is gratis dirt! Haha, is dat voor mij? Zo, kijk je er. Hé, wat is dit? Hé, hey, Mick, wat is dit? Deze ging echt perfect. Deze was zo leuk. Noobie, ben je weer in je huisje? Ja. Oh, klop, klop. Mag ik binnenkomen? Ja. Wat was dat? Had jij dat gedaan? Ik heb je geprankt, Noob. Dat deed echt pijn. Ik ging op een plooi naar boven. Kijk die explosie ook. Wow. Wow, wel dicht hier. Dicht. Ja, uiteindelijk klopt het wel. Kijk, daar heb je ook nog heel veel dirt. Dicht. Ja, maar dat deed wel pijn, hoor. Hier, ik helemaal omhoog. Ik heb ook nog wat dirt voor je. Hier. Oh, ja, dat had ik. Ja, Noobie, ik werd vandaag wakker en ik wilde jou gewoon gaan pranken. Ik had daar gewoon zin in. Nou, die deed wel pijn, hoor, die prank. Ja, volgende keer moet je... Wat? Ik dacht dat ik al een explosie hoorde, dat dat een creeper was, maar... Ah, nee, dat was de TNT. Oh, had jij dat... Oh, jij, boy, jij geniepige mek. Ik ben ook echt een pranker. Oh, nee. Ik ga nog een prank doen, Noob. Oh, nee, niet mijn huis opblazen. Ik ga nog een prank doen. Zo, even kijken. Zo. Kijk, je huis staat te koop. Nee. Nee, mag iedereen niemand kopen? Ik heb hem gekocht, Noob. Hij is verkocht. Nu is het mijn huis. Moet ik er nou uit? Doei, Noob. Oh, dit is nu mijn huis. Zo. Grapje, was een prank, Noob. Was een prank. Ja. Oké, nee, dat is wel een prank. Je kan niet zomaar een bordje neerzetten met te kopen in iemands huis en dan... Dat mag niet. Oh, ik dacht dat dat zo werkte, want ja, dat, ik dacht dat. Maar nee. Fijn dat ik je wel voor mijn huisje mag houden. Zo. Ja. Wanneer gaat Kiel trouwens die kerstversiering eens weghalen? Dat duurt ook lang. Ja, dat weet ik ook niet. Moet hij eigenlijk wel doen. Want, ja, anders zetten we zijn huis te koop. Ja, we zetten zijn huis te koop. Dat is een goede prank. Mag ik volgende keer mee pranken? Ja, ik geef je alvast een bordje. Dan mag jij de volgende... Oké, de volgende prank ga ik jou meevragen, ja? Ja, dan gaan we samen Kiel pranken. Dat vind ik wel leuk. Oké, dan gaan we dat doen. Oké. Nou, Noobie, veel succes nog. Oké, trouwens, de volgende keer als je een chest ziet met gratis dirt, misschien toch even oppassen dat er geen TNT onder zit. Ja, maar ik wist toch niet dat er inderdaad ging een boemer doen? Nee, dat is waar. Maar dat kan dus wel gebeuren, dan weet je dat nu. Ja, ik zal niet meer gratis... Nee, gratis bestaat niet, Noob. Nee. Ja, deze prank bij de Noob is natuurlijk geslaagd. Ik had ook niet anders verwacht. Hij trapte er echt volledig in, zeg maar... Ja, dit was echt de meest simpele prank die er is. Weet je wat we ook even trouwens gaan checken? Heb ik vandaag nog niet gedaan. Is mijn obsidian kluis die ik onder water heb gebouwd in de vorige video. Is die nog helemaal veilig? Eens even kijken. Zo, ja, dit ziet er wel uit zoals hij eruit zag. Oké, top. Weet je, ik moet hem toch wel elke keer eventjes gaan checken of er niet opeens gaten in zitten. Ik zou het knap vinden als iemand hem ontdekt. Laten we heel eerlijk zijn. Je ziet hem op deze manier bijna niet. Ik weet dat hij daar is, maar als je het niet weet, dan zou je hem nooit zien. Dit is echt de allerbeste. Beste plek om mijn diamonds in op te slaan. Ja, als je die video nog niet gezien hebt, ik had dus in de vorige video een geheime kluis gemaakt. En ik heb ook alle kerstversiering weggehaald, want ja, het is geen kerst meer. Ik heb alleen nog dit leuke, ja, het is wel een kersthuisje. Die heb ik nog op de koelkast staan. Ik vind hem zo leuk. En deze joyboard, maar ik vond dat ook niet echt kerstversiering, toch? Dit mag wel, toch? Ja, dit is geen kerstversiering. En die kip is in principe gewoon, kip eet je ook als het geen kerst is. En kip is lekker, dus ja. Ik dacht, die mag ik ook wel laten. Te staan. Maar het kampvuurtje ziet er wel een beetje triest uit nu. Daar ben ik het wel mee eens. Eerst stonden hier allemaal leuke dingetjes op en zo. Maar ja. Kijk, liefst zou ik kerstversiering heel het jaar laten staan. Maar dat kan helaas niet. In ieder geval, wil je nou nog een leuke video zien? Klik dan even hier. Abonneer ook op mijn kanaal. En doe een duimpje omhoog. En dan zeg ik Mick out.